In Maastricht binnen de sterren van de mond bekend maken. Proost, Mjelme. Proost. Proost, hè. Champagne voor het personeel van LV. Ze wien nog maar correct verhuizen naar het WTC-gebouw, doet de Michelin-jury op een stoepenstier. Wij wisten net dat die beste man kwam. Maar hij kwam weer en die in België en dan had je al een beetje een vermoeden. Hè? Ik een beetje oerstap binnen natuurlijk. En dat was toen hartstikke sterk en de bediening ik. En we hadden een prachtige jongen en die man die weer hartstikke tevreden. En wij nou ik natuurlijk. Dus. Jan Gaastra van de Koriander in Drachten zit thuis onder oranje koeken. Elke keer is hij weer blij met de ster. Als het hem kwijt is, dan zitten ze toch van het eten is er minder. En in deze situatie gaan we gewoon weer verder. Zo het is en zo bloedt het voorlopig. De Frieske sterren stonden blooters hingen op 2. Een verneemde topkok als Marco Poldervaart van het havenmansje in Haas zou graag een Michelin-ster in de wacht slepen. Het is een soort beker, het is een soort medaille. Een stukje, dat is een eer. Ja, je zit toch een beetje in de categorie kampioenen. Ja. Als het komt, dan komt het. Komt het niet, ik slaap er goed van.